Goedenavond beste kijkers en welkom hier op het grasveld voor de Grote Kerk in Tholen. In deze kerk achter mij staat een Van Damme orgel uit 1832. Volgens velen het ultieme orgel in Zeeland. 29 registers verdeeld over 3 klavieren en een pedaal. Strijkers, bazuinen, alles erop en eraan. Ik sta te popelen om het te bespelen. Jan, heb jij ook nog wat te doen? Jazeker, want ik ga een van de 5 kerkmeesters interviewen over de historie van deze prachtige kerk. En ik ga natuurlijk jouw orgelmuziek beluisteren. Nou, ik hoop zeker dat het prachtige muziek is in uw oren. En ik wens de kijkers dan ook een fijne tijd bij het bekijken van deze aflevering. Tot straks. Ja, we zijn hier nu in een heel mooie kerk in Tholen. En met heel veel historie. En naast mij staat iemand. En die gaat zich nu aan u voorstellen. En ook aan mij. Met wie heb ik het genoegen? Mijn naam is Ad van Gorsel. Ik ben woonachtig niet in Tholen, maar in Oud-Vossemeer. We zijn erg verbonden met deze kerk. Een kerkbestuur bestaat bij ons uit een kerkenraad en kerkrentmeesters. Ik mag een van de 5 kerkrentmeesters zijn die veelal het onderhoud van de gebouwen, de financiële zaken behartigt. En wij doen dat met veel plezier. Het is een uniek gebouw en we doen er alles aan om die in zo'n goed mogelijke staat te houden. Ad, kun je ook iets vertellen over de prachtige historie van dit pand? Het is een heel bijzondere kerk. De naam op zich is natuurlijk al een bijzondere naam, de Grote of Onze Lieve Vrouwenkerk. Het is een uniek gebouw, mede bepalend natuurlijk voor de stad Tholen. De kerk is gebouwd in de Brabants-gotische stijl. Waarschijnlijk heeft Evert Sporenwater, een bouwmeester uit Brussel, heeft waarschijnlijk hier ook meegewerkt omdat deze man betrokken was bij heel veel grote kerkgebouwen in deze stijl. Kenmerken van deze kerk zijn toch wel dat de glas in lood ramen totaal geen kleur bevatten. Dat maakt het interieur van deze kerk ontzettend licht en uniek. Uniek is ook nog wel om te vertellen dat vroeger de begrafenissen, als de mensen buiten in de tuin van de kerk begraven werden, van noord naar zuid gedragen werden met deze achtergrond. Van noord is de donkere kant, werden ze gedragen naar de zuidkant waar het licht is. En daar werden ze dan ook begraven. Maar je ziet hier ook op de vloer een aantal grafstenen, hè? Kun je daar iets van vertellen? Daar liggen hier plus minus 124 grafzerken. Tijdens de restauratie van 1955 zijn alle graven, want vroeger werd er in de kerk begraven. Dat mag nu niet meer. Toen zijn alle graven geruimd. Maar toen zijn wel alle grafzerken, zijn dus weer gebruikt en in de vloer weer gelegd, zowel in de preekkerk als ook in de koorkerk. Ja, je vindt natuurlijk ook diensten plaats en ook evenementen. Kun je dat even toelichten? Nou, elke zondag worden er 2 diensten gehouden, dus 's morgens en 's avonds. En dat is voor ons de allerbelangrijkste momenten van de week. Want dan mag het blijde evangelie van onze Heer Jezus Christus verteld worden. En die blijde boodschap mag elke zondag doorgegeven worden. Er is vergeving, verzoening voor alle mensen die zich tot Jezus wenden. Dus dat zijn 2 diensten per zondag. Daar zijn voor de rest heel veel evenementen in deze unieke kerk. Er worden concerten gehouden. Eigenlijk alle bekende organisten uit Nederland
hebben wel op het Van Dam-orgel hier gespeeld. Concerten worden gehouden, zangavonden. Hij wordt natuurlijk afgehuurd voor kerkelijke huwelijken, burgerlijke huwelijken in de koorkerk, lezingen, recepties in de koorkerk. Ook uitvaarten behoren er natuurlijk bij. Het is een uniek gebouw om ook af te huren. Nou wat, dank u wel voor deze toelichting en natuurlijk voor de hartelijke ontvangst met Zeeuwse bolen en koffie. Hartelijk dank nogmaals en we gaan nu Tim beluisteren op het mooie orgel in Tolen. Welkom hier aan de speeltafel van het prachtige Van Dam-orgel in Tolen. Dit orgel is gebouwd voor een kerk in Leeuwarden in 1832 en is pas in 1955 hier richting de Grote Kerk in Tolen gekomen. En het telt 29 registers verdeeld over 3 klavieren en een pedaal, waarvan ik u er een paar ga laten horen. Dus in eerste instantie hebben we die dulciaan in combinatie met een relatief snelle tremulant op dat bovenwerk. En dat geeft dit effect. We kunnen ook de algehele tremulant gebruiken van het orgel. Die is wat zachter en iets discreter. Nou, op het bovenwerk hebben we voor de rest een paar fluitjes en een prachtige viola di gamba die u zult horen in het eerste stuk van de improvisatie die ik aan het eind van de aflevering zal spelen. Voor de rest op het hoofdwerk hebben we gewoon een prestantenkoor, een fluitenkoor en een mixtuur op 16 voetsbasis. Dat zorgt voor een heel zacht, warm, niet schel, maar toch hard plenum. En natuurlijk een prachtige prestant als basisklank. Nou, voor de rest op het pedaal hebben we best wel een paar discrete registers, zoals die subbas. Een bazuin die niet het hele orgel overstemt. En een 8-voets trompet. Nou, dan houden we nog een rugwerk over. Dat zit hier recht achter mij. Met ook weer een trompet. Extreem luid. En voor de rest hebben we een paar prachtige fluiten. Dus een Nazart 3-voet in combinatie met een holpijp en een Flûte d'Amour. Daar pakken we ook weer een tremulant bij en dan krijgen we dit effect. Werkelijk een prachtig orgel. Dat rugwerk wordt natuurlijk ook afgemaakt met weer een prestant 8 voet als basisstem. Nou, koppelen, er is iets raars mee aan de hand hier op dit orgel. Want we kunnen namelijk niet zomaar het rugwerk naar het hoofdwerk koppelen, maar we koppelen het hoofdwerk door naar het rugwerk. Dat wordt op veel Nederlandse orgels gedaan. Heeft wel als nadeel dat het heel lastig is om de 3 klavieren samen te koppelen. U zult dan ook zien in het stuk muziek wat ik nu ga spelen, dat ik op het laatst in het slotkoraal alleen maar het hoofdwerk naar het rugwerk toe koppel, in plaats van alle klavieren tezamen bespeel. Ik hoop dat u geniet van de muziek die komt.
dat was dan weer een aflevering van de Orgels van Zeeland met Tim van Elderen en Jan Rubbens. We hopen dat hij zowel van mijn orgelspel heeft genoten als van Jan zijn interview. We wensen u nog een prettige avond en hopen dat u ook de volgende afleveringen van de serie zult waarderen. Fijne avond nog. Tot de volgende keer.